ben hier geboren. En met 1 jaar zijn mijn ouders naar Curaçao geremigreerd. En inderdaad, ik heb een loopbaan op Curaçao gehad. Of eigenlijk een kleine loopbaan, maar in Nederland heb ik mijn carrière gemaakt, om het maar zo te noemen. Mijn ouders waren Surinamers. Ik heb op Curaçao een Surinaamse opvoeding gehad in de jaren 50. Afgestudeerd, pedagogische academie, naar Nederland gegaan. En ben gaan studeren, zoals je het al zei, een carrière daar opgebouwd. Maar omdat mijn vader bij de Shell werkte, kwamen we om de 2 of 3 jaar altijd naar Suriname voor 1 of 2 maanden. Dus ik bleef mijn roots vasthouden. Ik werkte daar in Nederland als klinisch orthopedagoog en psycholoog. Maar ik begon toch te kijken, hoe kan ik in Suriname misschien ook mijn bijdrage leveren. Ik zie vaderlandsliefde als de liefde voor het land waar je je het prettigst voelt. Ja? Voor sommige mensen is dat niet eens het geboorteland, maar het land waar je het prettigst voelt. En dat is voor mij Suriname. Maar de vaderlandsliefde is niet dat eenzijdig, hè? Dat ik zeg van wat biedt het land mij. Nee, ik vind ik moet mijn vaderlandsliefde tonen voor dit land door mij ook in te zetten. Hè? Ik zit niet de hele tijd op mijn balkon waar ik het zo prettig heb voor me uit te kijken en te genieten van de zon. Nee, ik probeer mijn vaderlandsliefde ook in daden om te zetten. Ik ben bijvoorbeeld vrijwilliger, psycholoog, orthopedagoog bij Stichting Ruma's. Ik doe hier en daar een kleine vrijwilligerswerk. Ik schrijf en in mijn boeken die ik schrijf gaat het altijd over Suriname. Die financiële put is er. Ja? We kunnen allemaal klagen. Ja, ik zeg niet dat het makkelijk is. Het is heel moeilijk. Als je altijd 2500 SRD verdiende, wat een goed salaris is. Die 2500 SRD, wat je 2 jaar geleden ermee kan kopen. Je kan nu de helft ervan meekopen, maar als je alleen maar blijft klagen, helpt het niet. Ik verbaas me bijvoorbeeld, ik had vorig jaar Oker aan Troa Tijerblad geplant om een kleinkinder te laten zien dat je zelf dingen kon planten en eten. Hier gewoon op het erf. Nou, ik verbaasde me dat na 6 weken ik oker kon eten uit mijn eigen tuin. Ik denk dat deze economische crisis iets van ons allemaal is en dat we allemaal op onze eigen individuele wijze eraan moeten werken. Ik denk bijvoorbeeld in een gezin. Vroeger kreeg iedereen 2 stukken kip op zijn bord. Nu krijg je 1 stuk kip op je bord. Laten we zeggen douchen. Vroeger douchte men 20 minuten. Nu is het lichaam nat maken, inzeepen, afspoelen. Als je niet in de voorzaal bent, licht uit, radio uit, televisie uit. Dat is de manier waarop je voor jezelf een besparing aan kan brengen. En dat vindt zich weer terug in het land. Kijk, overal is het moeilijk, in de hele wereld. We kunnen blijven klagen hoor. Maar als je blijft klagen, help je jezelf niet. En het gaat erom dat je ook in deze moeilijke tijd leert hoe je jezelf kunt helpen. En daarmee het land kan helpen.